Makkengeer is een hechte dorpsmierskip. De klap is hut onkaam, vertelt de voorzitter van Dorpsbelang. De impact is verschrikkelijk groot. Dat is ik net te meten. Maar we hebben juist Jan Schenken dat er meer dan 200 mensen komen. Dat betekent dat van alle families eigenlijk iemand er is in zo'n dorp. Dat men even meelipt, dat men even jaren wel goed zit. En dat tot alle dagen blikken. Maar de impact is net hoe groot dat is. De inwoners wordt alle gelegenheid bij een verhaal te dwaan. Mensen die daar behoefte aan hebben, dat ze daar even herinneren kennen. Likewels stiert ik het dorpshuis hier voor mensen in het dorpshuis in Makkengeer is daar geschikt voor. Maar een sjerke mensen die er behoefte aan hebben, kunnen er even herinneren. In Friesland staan er meer dan 2000 verschillende dongopslagen. Die zitten vol met gevaarlijke gossen en kunnen dus levensgevaarlijk wezen. Jetty Middelkoop, zaakkundige op het meten van gevaarlijke stoffen, vindt dat er op de agrarische opleidings meer omtinken van komen mat. Leeg is pas leeg als die ook is gereinigd. En niet alleen van de restjes mest, maar ook van het gas wat erin hangt. En dat betekent dat je ook moet meten. En ik denk dat de meeste boeren niet beschikken over meetapparatuur.